Plukkie Gamers, welkom allemaal bij een gloednieuwe aflevering van Kirby. Ten eerste, zaterdag zal er helaas opnieuw geen stream zijn, want ik moet werken zaterdag. Misschien dat er nog wordt aangepast, ik denk het niet. Maar ik moet zaterdag werken, dus ja, dan wordt het lastig om te gaan streamen natuurlijk. Dus zaterdag is er nog een extra Kirby video. Hey, maar wat gaan wij vandaag doen? Nou, we hebben natuurlijk de vorige keer hebben wij het stro geperst en alle strobalen. Of nee, hooi hebben we gedaan, dat was het. Hooi hebben we gedaan. Daarnaast moeten we nog wel eventjes dit veld eventjes bemesten. De dinges moeten even bemest worden. Dus wat we wel eventjes kunnen doen is misschien deze. Is misschien wel handig. Zo. Ja, we moeten dus eerst even het grasveld moeten we eerst eventjes bemesten. En de cranberries, die moeten ook bemest worden en bekalkt worden. Dus daar gaan we eerst mee beginnen en daarna gaan we eventjes slapen. En dan gaan we met het sorghumveld aan de gang. Want ja, het sorghum hebben we natuurlijk geoogst de vorige keer. En dat moet natuurlijk ook weer gefixt worden. En in de video van zaterdag hebben wij nieuwe maïs gekocht. Ik zag wel in de reacties, op zich heeft hij daar wel gelijk in. Ik heb de Puttingen maïs heb ik al best vaak gebruikt, dat klopt. Daar heb je ook gelijk in. Alleen, hij zegt van, ja weet je, misschien moet je de kronen maïs eens een keertje gebruiken. Dat kan op zich, alleen ik wil gewoon graag maïs, het kan best zijn dat die kronen dat heeft. Dat ik maïs heb die ook in zwaarden kan maaien, zeg maar. Dus dat ik niet zelf hoef te harken als ik alleen, silage nodig heb. Dat vind ik namelijk wat prettiger. Want dan kunnen we gewoon in één keer rechtuit gaan rijden. En dan kunnen we zo met de opruimwagen eroverheen. En dan hebben we het klaar in plaats van dat we eerst nog moeten gaan harken na het maaien. Dus vandaar dat ik vaak die, eigenlijk bijna altijd die... Oh, we hebben de eerste kalk in zitten, ja, dat is prima. Dat ik die putting altijd gebruik. Dus zodoende. Maar goed, laten we eerst eventjes dat veld gaan bekalken. Ik denk trouwens ook dat het grasveld bekalkt moet worden. We hebben hier ook GPS opgezet, dus die gaan we uiteraard ook gebruiken. Want dan komt er gewoon het beste uit. Dan moet je alleen even een stuk naar rechts. Links. Er zal wel niet zo heel veel stikstof op dit veld hoeven, vanwege natuurlijk de... omdat het gras is. Maar dat maakt niet uit. Zo. Want ja, we moeten natuurlijk wel het beste van het beste gras hebben natuurlijk, hè. Daar gaat het om. We hebben alleen wel dat... we hebben zelfs wat blauw. Dus we hebben eigenlijk te veel kalk hebben op één veld zitten. Zoals je kunt zien. Dus ik hoop dat dat langzaam wat nog veranderd wordt. Maar we gaan gewoon eerst eventjes kalk strooien. En misschien dat wij in de volgende... of de volgende aflevering wil ik zeggen. De volgende dag zometeen wel het gers kunnen oogsten. Wie weet. Want sowieso het zorgen moet ook gefixt worden. Dus daar gaan we ook mee aan de gang. Maar ja, we hebben genoeg kalk natuurlijk door onze stenen die we zelf produceren. Of eigenlijk het kalk wat we zelf produceren van de stenen wat van het veld afkomt. Dus dat is ideaal. Maar wacht even. Ik wil wel 42 meter breedte hebben. Ik had hem nog niet goed staan. Wat erg. Zet die maar even uit. Ik doe het zelf wel. Goh, wat stom of niet? Ik wil zeggen, hè, dit is kunstmestrooien. Die kan toch veel breder? Foutje. Ja, hier is te veel kalk. Alleen doet hij hier nog een klein stukje. Maar hij is niet erg. Moet er trouwens ook mest weer toevoegen bij... bij de kast zie ik. Dus dat moeten we ook even fixen. Kijk, dan kunnen we nou ook nog even wat... Oh, dat is de verkeerde knop. Kijk. Ik wil hem ietsjes kleiner maken. Misschien dat we het net halen hoor, met de kalk. Ja, dat komt perfect uit. Nice. Nou, mooi. Dan gaan we hem nou even bijvullen en dan moeten we nou naar de andere kant. Wat is er trouwens donker op de camera? Oké, Google. Zet de kantoorlampen aan. Niemand zegt ook van Lars, doe even wat lampjes aan. Nee. Was hartstikke donker. Zo. Ja, het is een tijdje geleden dat ik heb opgenomen. Sterker nog, het is een week geleden dat ik heb opgenomen. Want ik ben natuurlijk vorige week ben ik een weekje weg geweest. Ben ik naar de Efteling geweest, ben ik naar mijn schoonmoeder geweest.
Dus ja. Dus een week geleden heb ik hem opgenomen. Dus ja. En gisteren, dinsdag zou er eigenlijk ook een video online moeten komen. Alleen een collega van mij die had een ongeluk gehad met de bus. Dus ik was net thuis van het werk, maandag. En ik word in één keer gebeld van Lars, kun jij nou... druk weer een verkeerde knop. Kun jij de bus eventjes naar Oldenzaal brengen? Want Huppel de Pup heeft een ongeluk gehad. Ik dacht, hou eens. Dus ik hals over kop helemaal die kant op. Dat was wel een beetje vervelend, want ik was net heerlijk thuis. En in één keer moest ik draaien. Dus ik had ook geen tijd om de video te editen. Dus die, ik hoop dat ik hem vandaag afkreeg hoor. Kjoh, is het breed of niet? En homa. Zo. Moeten we dit nog even kalk doen en dan moeten we er nog even kunstmest op doen en ook op het gras. En dan is dit klaar. Want nou kan het nog, hè. Nou kan het nog, want het is nou nog niet aan het groeien. En je moet het altijd proberen om, voordat de eerste groeifase er is, het fixen. Stikstof hoog genoeg. De pH-waarde hoog genoeg. Nou, daar zijn we nou mee bezig. En dan kan het mooi gaan groeien. Dus, ideaal. Ideale mentors. Ik denk dat ook dat de volgende investering wat we gaan doen is, denk ik, een nieuw stuk land. Denk ik. Want dat kunnen we wel gebruiken, een nieuw stuk land. Alhoewel, we hebben al heel veel, hoor je het uit? We hebben natuurlijk al heel veel land, maar ja, een extra stukje land is natuurlijk ook altijd wel lekker, hè? Zo. Ik blijf dat toch wel vreemd vinden. Hoe kan het nou dat dat stukje blauw is, dat daar de pH-waarde zo hoog is? Dat is ook vreemd. Trouwens, vandaag komt er een update uit van farming om 11 uur. Of een uurtje dus. En als het goed is, is dan die ploegtexture is dan gefixt. Ik kreeg een mailtje van Giants. Om 11 uur rollen ze die uit. Nou, daar ben ik net klaar met opnemen. Dus ja. Laten we een klein beetje 1000 liter of zo. Ach, kijk die lammetjes. Kijk die lammetjes rennen. En wat voor weg neem ik ook? Waarom ga ik dwars door mijn bos in? Dit is nou niet helemaal de bedoeling. Doe nog even 1000 liter. Ik denk dat dat wel genoeg moet zijn. Ja, Omar. Alsof hoeven wij namelijk niet met... Alhoewel, het gras... Nee, het gras hebben we ook al klaar. Ja, nee, we moeten kunstmest rooien. En als het goed is, hebben we nu ook zelf kunstmest. Dus als dit op is, dan kunnen we het er zo in gooien. Kijk, dan maken we hem eventjes zo klein mogelijk. En dan nemen we dat laatste stukje mee. Voor zolang het duurt. Zo. Oh. Er gebeurt niks. Oké. Dan zetten we gewoon de kalk ding zetten we bij de machine neer. En dan kunnen we hem daar de volgende keer zo bijvullen. Dus zetten we deze even hier neer. Hup, poink. Bijna minder op straat. Ja, maar hier staat die andere ook al. Zo. Maar als het goed is... Als het goed is krijgen wij zelf kunstmest. Ja hoor. Zo, 2300 liter. Ik hoop dat dat genoeg is. En anders kunnen we altijd nog terug. Klep dicht. Nou. Dan moeten we de kunstmest nog even fixen. Oh, wacht even. Moet ik het wel goed doen, hè? Terug. En hoppakee. Zo, hier mag wel behoorlijk wat stikstof op. Moet je kijken. Het is hartstikke rood, man. Maar de cranberries levert natuurlijk wel het meeste geld op, hè. En we hebben natuurlijk nu ook de slachterij. Die hebben we in de stream hebben die er neergegooid waar we net langs waren. Dus als wij de oudere dieren hebben. Mocht het zijn
koeien, varkens, whatever. Of schapen, dan kunnen we die naar de slachterij brengen. En, nee, dat was de vorige, dat was het volgende toch? We moeten ook nog die, hoe heet dat? Die zuivelboerderij hebben voor de schapenmelk. Dat was hem, die moeten wij aanschaffen. Die moeten we eerst hebben. Want dan kunnen we al het schapenmelk wat we daar hebben opgeslagen, kunnen we allemaal in één keer naar die fabriek brengen. Dan kunnen we mooi wat schapenmelk maken. Maar die was volgens mij ook 110.000 euro. Dus dat is best veel. Nou ja. Ik ga dit nog eventjes afmaken, jongens. Dan gaan we eventjes slapen. En dan gaan we eens even kijken wat het gaat doen vandaag. De volgende dag. Misschien dat we het gerst kunnen oogsten. Het zou mooi zijn. En anders gaan we gewoon het zorgenveld ploegen. Het mest naar de kas aan het brengen. Die zit momenteel vol. Maar we hebben zoveel mest zoals je kunt zien. Dus ik breng ook eventjes wat naar de biogas. Want het levert niet veel op. Maar wel iets. En we doen verder toch niet veel met dat mest. Dus je kunt net zo goed naar de biogas brengen. Dan levert het toch weer ietsjes geld op. In de tussentijd als wij zo meteen gaan snurken. Dus dat scheelt. Ik denk dat ik er gewoon 2 trillers naartoe breng. We hebben hier trouwens ook vlees, zoals je kunt zien. Dus die kunnen we ook gaan verkopen. Maar misschien is het handig om een keertje een autoload trailer te doen. Maar aan de ene kant denk ik van ja, dat is hartstikke makkelijk. Omdat we zoveel pallets hebben met z'n allen. We hebben daar allemaal pallets. We hebben die cranberry juice hebben we. We hebben dat vlees hebben we. Om een keertje toch een autoload trailer te fixen. Maar dan moet ik er eventjes een keertje eentje vinden. We hebben nou een hele mooie platte wagen. Alleen, ja... Het is geen autolood. Hij hoeft ook niet altijd autolood te gebruiken, hè? Je kunt het ook met de hand doen. Dus misschien dat ik daar straks wel eventjes naar kan gaan kijken naar een... Pas dat daar onderdoor? Nee. De hydrauliek van deze triller gaat wel heel erg traag. Dat is niet zo erg. Nou, dan halen we nog eventjes een bak mest op. En dan kunnen we dat zo meteen gelijk eventjes aanzetten. Want ja, dan krijgen we natuurlijk ook weer methaan van en dan krijgen we ook weer elektriciteit van. Nou, dat wordt weer verkocht. Dan krijgen we weer wat extra geld. Ja, wat moeten we anders met die mest doen? Dus dat doe ik nog wel eventjes en daarna ga ik daadwerkelijk slapen. Want zoals je kunt zien begint het donker te worden. Dus dan fixen we dat even. Kijk, en dan is de mesthoop ook weer mooi leeg. Dan kunnen ze weer verder gaan scheiden. Nou, alle mais, of alle mais, alle mest en zo zit erin, dus dat is top. Het enige wat we nou nog even moeten doen is even de geurwal opruimen en dan gaan we slapen. En ik moet de mest trouwens nog eventjes aanzetten van de biogas. Die staat nog uit. Die moet natuurlijk wel aan worden gezet. Nou, het mest van de kas is bijgevuld. We hebben ook bijna geen mest meer op de mesthoop liggen, dus dat is ook ideaal. Dan zijn we daar ook vanaf. Dus dan kan dat in ieder geval allemaal gewoon weer mooi zijn gang gaan. Want de koeien die kunnen dan weer mooi scheiden en hebben we mooi weer wat mest. Dan ben ik eigenlijk ook wel benieuwd hoeveel dat nou eigenlijk oplevert. Want we zitten nu op 13.000 euro. Nou, als ik zo eventjes de biogas aanzet. Dan kunnen we even kijken met dat mest hoeveel dat ons oplevert. Die moet deze eventjes inklappen. Even kijken, want de kunstmest staat uit. Nou, dat klopt. Popcorn staat nog aan, want die gaat niet zo heel hard. Maar kijk, er zit 43.500 liter mest in. Best veel. Maar dit gaat zo ongelooflijk snel. Hoe dat in zijn werking gaat. Hoe snel dat wordt verwerkt. Misschien dat mest iets minder snel gaat, als ik dat zo zie. Want keulvoer gaat echt heel snel. Keulvoer zit trouwens ook nog wat in. Wat dat dan nog verwerkt? Nee. Dat maakt ook niet uit. Deactiveren. Die blijft wel aanstaan. Landbouwkalk. Er zit er niks gesteden in. Maar we hebben nog 63.000 liter landbouwkalk. Dus daar kunnen we voorlopig wel eventjes mee verder. De cranberry juice die moet ook aan worden gezet. Ik weet niet waarom die ermee stopt. En waarom die uitstaat. Maar die moet ook aan worden gezet. Ja, we kunnen kaas maken. Het is alleen een probleem dat ik de... het melk van een koeien. Dat staat op automatisch verkopen. Dus dan moet ik die mot er eventjes uitmieteren en dan kunnen we er eventueel kaas van maken. Maar volgens mij kunnen we er niet voor kiezen dat het melk direct wordt gestuurd naar de
naar de kaasfabriek. Zal wel mooi zijn trouwens, maar dat denk ik niet. Ik denk het niet. Nou, dan zetten we deze naast de trailer. En we moeten ook even de vent even tanken. Dat doen we ook gelijk even. Want die mag zometeen weer aan de gang om te ploegen. Zo. Oh. Kijk, top. Eigenlijk moet de motor officieel uit, maar goed. Ik moet een deadzone op mijn gaspedaal zetten, zie je dat? Ik heb het gas niet in, maar hij gaat wel langzaam, mijn hand gaat hij vooruit. Nou, dan zetten we de vent vast aan een ploeg. Want het, ik heb zo'n idee dat wij het gras kunnen gaan oogsten straks. Nou, dan hebben we natuurlijk ook weer stro. Wat we kunnen oprapen, dus moeten we trouwens even naar beneden. Want dat gaat niet passen. Even uitklappen. Schuur is te laag. Hoppakee. Nou, laten we eerst eventjes gaan slapen. Kijk, wat krijgen we nou nog? Kunnen we zo wel even kijken. Als het goed is krijgen wij zo meteen ook het geld van melk. Dus laten we eerst even gaan slapen tot 8 uur. Dat lijkt me een goede tijd. En ja, we hadden 12.000 euro. Ik ben benieuwd hoeveel we nou hebben. 81.000, hier 30.000 euro voor verkochte melk. 336 euro verkochte dieren. Waarschijnlijk, dat komt door die mod. Op de een of andere manier is het namelijk zo. Ik heb het idee dat de dieren sowieso heel veel vreten. Ze hebben ook bijna geen water meer. Ik moet daar echt een andere dinges voor vinden. Een andere stal. Want het is echt, echt vervelend. Even kijken. Hoe is het met de schapen? 2 maanden, 19 maanden, 2 maanden. Sheepmilk zit ook behoorlijk vol. Nou, hooi hebben ze nog. De koeien hebben nog eten. Water, ja. Hallo, overcrowding. Crowding. Dus dat die vol zit. Ik weet niet wat dat precies inhoudt. We zetten het maar aan. Kijk, maar dat melk, dan moet ik die er dus even uithalen. En ik moet eigenlijk even kijken of ik een andere... schuur of een andere dinges kan vinden. Zodat we in ieder geval... De koeien... Dat we geen water meer hoeven te geven. Dat is toch wel heel erg prettig. Het gerst is ook klaar, dus dat is top. Daarnaast, de rest is allemaal mooi aan het dingen. Dus we kunnen gaan oogsten. En de vent die kan gaan ploegen. Maar laat ik zo eerst eventjes in de mod opkijken naar eventueel nieuwe koeienschuur. En een autoload trailer. Maar ja, we zitten op 81.000 euro. Ik kan je nagaan. Dat mest dat levert op zich nog wel wat op. Niet zoveel als... hoe heet het? Niet zoveel als kuilvoer. Maar... Het leeft wel mooi weer op. Dus ik ga eventjes in de mod opkijken. En dan kom ik zo op jullie terug. En dan hoop ik dat ik een mooie schuur heb gevonden. Want ja, die kalfjes. Die zijn ook 45 manen, hè. Die dames. Die moeten eigenlijk naar de slachterij. Maar dan hebben we alleen geen melk meer. En we hebben nog 20 kalfjes. Maar we kunnen altijd wat extra koeien. Want dan denk ik dat we deze koeien naar de slachterij brengen. Dan kunnen we altijd nog wat oudere koeien kopen. Misschien nog een stier erbij. Dat is misschien ook wel leuk als we een nieuwe stal hebben gevonden. We hebben ook gewoon 68. Hebben we 68 hanen? Oh, wat erg. Wacht even. We hebben 68 hanen. Verkoop die maar. Deze zijn allemaal nog niet zo heel oud. Deze mogen trouwens ook wel. We zijn 23 maand. We hebben zoveel kippen. En ze hebben trouwens ook weer eten nodig. Maar ja, we gaan natuurlijk oogsten. Dus dan hebben ze ook direct weer alle zooi erbij. Hup, die zijn ook weg. Het is in ieder geval een beetje leeg hier. Die hebben eten nodig. Ja, het wordt nog steeds druk, hè. Want ook door die mod heb ik het ook het idee wat ik zeg. Dat ze veel meer vreten. Maar dat kan ook aan mij liggen. Goed, ik ga even op zoek naar een nieuwe schuur. En een outload trailer. En dan gaan we zo meteen oogsten en ploegen. Goed, weet u nu nog wat ik zei? Dat om 11 uur dat er een update zou zijn. Die is er geweest, daarom lijkt het nu als de pestpleuris. Dus alles moet weer even inladen. Maar daarmee zijn ook meerdere dingen gegaan. Dus we moeten eventjes over de map invliegen. Dat alles even inladen, dat lijkt als de pest.
Zo. Hé, wat is dit dan? Oh, dit is... Ik wou zeggen, daar is dit een boerderij, maar dit is natuurlijk dat verkoopstuk. Even inladen. Maar er zijn ook nieuwe machines toegevoegd. En de vent die zat er weer vast. Ik dacht dat het koersplek zo goed was. Nee, hij staat ook te dicht tegen de schuur aan hoor. Maar als het goed is, staan er namelijk allemaal nieuwe dingen in. We hebben, als het goed is, nieuwe massies. Gaan we direct even naar kijken. We hebben nieuwe massie Ferguson's als het goed is. Deze is nieuw. Deze is nieuw. Die twee zijn nieuw. Die komen door de nieuwe update. Dus dat is wel heel erg vet. Ik vind hem heel dik. Als het goed is zijn er ook de nieuwe vent en nieuwe massies zijn er. Dus die hebben ze toegevoegd. En er zijn nieuwe S'jes, dacht ik. De 6S, de 7S. Ik dacht het 77, 10S. Een van deze twee is nieuw. Ik weet niet welke het precies is, maar een van deze twee zijn nieuw. En een 8S was nieuw, volgens mij. Of die is nieuw, ik weet het niet. Er is in ieder geval nieuwe dingen zijn toegevoegd. En als het goed is ook een nieuwe vent. Ook een vent balenpers. Deze twee vent balenpers. Het is exact hetzelfde als de Marsje Verus. Het is alleen de Rieschen. Exact hetzelfde spul. Alleen een ander kleurtje. Ja. Dus dat is nieuw. Maar ik heb een... Als het goed is nou wel een mooie... Van Farmtech was die. Dus ik moet even naar Farmtech... Autoload, deze is daar. Die is voor balen, maar er is er ook eentje voor pellets, als het goed is. Stond erbij, voor pellets. Design. Aanbouw. Anders geef ik het op, hoor. Er stond erbij dat het ook voor... Deze was 24. Laten we me... Ik mag niet huren. Laten we maar gewoon kopen en dan gaan we kijken of die pellets kan checken of niet. Want ik wil graag autoload hebben. Ik heb hem van... Hoe heet dat? Ik heb hem van King Mods. Anders pech. Met hemelzat. Ik heb alleen maar lopen hoeren. Hup. Die mag ook weer verder. Als het goed is moet het met pellets werken. Hoop ik. Anders hebben we 24.500 euro naar de get vergolpen. We mogen niet huren. Misschien werkt het ook wel hoor, je weet het niet. Even kijken hoe het ook weer werkt hoor. Loading type. Europallet. Ja, Europallet moeten we hebben. Als het goed is moet dat werken. Dan kunnen we alles in één keer verkopen namelijk. Het spijt me jongens, het is een beetje een rommelig aflevering. Maar dat komt omdat ik... Ja, je kunt in de reactie zeggen van... Ja, dan had je dat maar eerder moeten voorbereiden met die mods. Klopt. Maar als ik dat in één keer in mijn hoofd heb... kijk, als ik met een video begin... Dan ga ik gewoon lekker beginnen. En ik zie wel wat uitkomt. En dan komt er in één keer in mijn hoofd van... Oh ja, we moeten nog een autoload hebben. Oh ja, we moeten nog dit. Ja, en dan doe ik dat dan in de video. Kijk, het is natuurlijk een voordeel dat het wordt uitgeknipt voor jullie. In een livestream is het een ander verhaal. Natuurlijk. Maar... over het algemeen wordt het er gewoon natuurlijk uitgeknipt. Dus je merkt er niks van. Dat ik alleen maar aan het zoeken ben en aan het zoeken ben en aan het zoeken ben. Maar ja, het is gewoon dat komt dan niks spontaan in mijn hoofd op. Ja, dat is een beetje mijn videostijl. Oh ja, dat moet nog. Ja, dat moet ook nog. Ach ja. Die boom moet er trouwens ook nog weghalen. Ja, ik hoop dat het werkt. Als we ernaast staan dat alles wordt opgeladen. Zou ideale mentors zijn. Moet ik dan op R drukken? Enable autoload 10. B. Enable autoload. Ik druk op R, maar er gebeurt niks. Moet ik daar een andere knop voor hebben? Want dit zijn Europallets. Dus het klopt wel. Oké, we gaan even naar beneden. Mercedes-Benz Sprinter, die moeten we niet hebben. Simple Inspector. Universal Autoload, linker shift R.
Ja, linker shift R. Ja, Rosa kop terug. Daarom is Jack zo aan het blaffen. Even kijken. Follow me. Cultivator creator. Course play. Call of configuration. Auto drive. Pallet autoload specialization. Maar hier werkt hij niet. Ik kan wel die doen. Maar ik kan geen autoload gebruiken. Wat is dat nou? Linker shift B, shift R, alt R, alt B. Ik ben zo zat. Ja, of ik moet misschien dan toch die andere autoload hebben. Autoload pack. Maar dit staat alleen voor balen. Dan ga ik die nog eventjes proberen, joh. Het spijt me dat het echt ingehoord rommel is. Maar ja, we hebben nou wel geld verneukt. De hele game loopt vast door de update. Dus ik ga dat nog eventjes fixen. Want ik wil dat, ik wil wel autoload graag hebben. Welkom bij Farming, die net een update heeft gehad. Goedemiddag. Nou, ik heb nou die van 19.500. Nou, ik zal je vertellen, kijk, loading type, Europallet, liquid tank. Ik heb zo'n voorgevoel dat deze wel werkt. Ik weet niet waarom. Maar ik hoop het. Pff. Want, ja. Ik heb ik behoord ooit een keertje autoload gebruikt. Ik heb wel eens een keertje dat kleine trilletje gebruikt. Die in die pack zit. Maar verder, nooit. Dus dit is voor mij ook de eerste keer. Dus als ik nou op B druk, hoop ik dat het werkt en dat we alles kunnen gaan verkopen. Alleen het is wel een dolly. Ja, dan moet ik het maar met het handje achter in de schuur doen. Ik kan er echt niet meer achteruit erin. En ik heb ook het geduld er niet voor om het maar aan te leren. Dus, nou ja. Poging nummer 2. Poging nummer 2. Werkt dit of werkt dit niet? Ik druk nou op weer. Nee, werkt niet. Ik snap het niet hoor. Big bag pallet staat er. Ja, maar dat heb ik niet nodig. Round bill. Large square bill. Euro pallets met dubbel lengte. Disable autoload. Barrel pallet. 4 volt euro pallets. Ik heb geen idee. Ik moet wel natuurlijk de goede hebben. Prefab, wall pallet, large wood, moet ik ook niet hebben. Euro pallet. Ja! Het werkt! Wacht even. Huh, maar waarom doet hij het nou wel dan? Komt er nog meer? Oké, wacht. Dan doen we eerst even die. Tok, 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 tok. Meid! Het werkt! Eindelijk! God, is dat voor een gezeik of niet? Ze zitten alleen wel een beetje in elk ander. Maar dat is niet zo erg. En dan moet dat vlees er nog eventjes op. Maar dat is nou leeg. Dat is nou leeg. En dan hebben we het vlees nog. En dan kunnen we al eens in één keer verkopen. Ideaal. Dan ga ik ervan uit dat we best wel wat centjes hebben. En dan kunnen we dus ook met dat melk. Als het goed is, dan kunnen we met dat melk. Dan kunnen we mooi. Ik weet niet hoeveel vlees er nog is. Volgens mij was dit het. Oké, nice. Dan hebben we dus nu alles weg. Dan gaan we ook naar het verkooppunt. En ik zie dat de vent ook klaar is met ploegen. Dan kun je het verkopen. Ik ben benieuwd.
We hebben dus in totaal hebben wij 4000 liter koolzaadolie, 9100 liter aan popcorn, 6480 liter aan cranberry juice en bijna 6000 liter aan vlees. Als het goed is krijgen we een heleboel bultveel centjes. Als het goed is. Unload hier. Kun je ook nog vertellen waar die moet unloaden of niet? Of kan ik er gewoon boven blijven? Dat hij dan al verkoopt. Oh ja, kijk. Kijk eens wat er geld, jongens. Wat goed. Ja hoor. Hey. Eindelijk is alles weg. Zonder het handje in te laden. Top. 92.452 euro aan verkochte producten. En 7800 euro aan omgevingsscore beloning. Nou, dan hebben we toch ruim een ton verdiend. Ja, nice. Ja, we hebben natuurlijk ook nog die eieren. Maar daar doen we niet zo heel veel mee momenteel. We willen nog eventjes met de vent even dat veld sowieso even afmaken. Zo. Zetten we de ding wel hier neer. Ja, wat, ja, ik kan het niet meer aan. Ik kan het niet meer aan de gang. Zo. Maar ja, dan is de vraag. Welke koeienschuur. Voor welke gaan wij? Of gaan we eerst de melk. De kaasfabriek doen. Die kunnen we nou ook al krijgen. Eventueel. Dan kunnen we nog eventjes de schapenmelk er naartoe brengen. Dat is misschien ook wel een leuk idee. Dat stuk mag ik niet meenemen. Zo. Laten we dat doen. Dan hebben we die in ieder geval al. En dan kunnen we ook eindelijk dat schapenmelk weghalen. Zo. Hier is die blijkbaar een stukje heeft die niet meegenomen. Ik weet niet waarom. Maar dat moet natuurlijk wel meer. Kijk, dan is dat gras namelijk weg. Ja, en ik denk dat die aan de zijkant... Dat mag ik niet meenemen, want dat zit buiten de grens. Dus dan moeten we misschien dat stuk daar kopen. Voor de volgende keer. Dan mag de deurs alvast wel gaan oprapen met stenen, denk ik. Dan gaan wij dat melk even nog doen. Het schapenmelk. Want dat is toch wel een must. Maar we hebben zoveel van die melk. Kan een mooi schapenmelk worden gemaakt. En dan krijgen we daar ook weer geld van natuurlijk. Hè? Maar we hebben al zo weinig gedaan in deze aflevering. Omdat ik alleen maar zat te kutten. Maar dat betekent wel dat we in de volgende aflevering genoeg te hebben te doen voor zaterdag. Dan zetten we deze eerst eventjes aan het werk. Ik ben wel blij dat hij het nou wel doet. Ik weet niet wat het verschil was. Ik had hem net op Europallet, maar hij werkte niet. Ik weet niet waarom. Maar goed, het zal wel. Ik denk dat hij wel 5 keer eromheen mag hoor. Mag je op de wendakker gebruiken tegen de klok in. Zo. Want hij zegt sowieso... ik kan er niet bij. Dan snapt hij het weer niet. Oh, hij redt zich wel. Met het oprapen, hoop ik. Zo. Er zijn zoveel stenen die we hebben. Nou, eens even kijken. Zo. Kijk, ik vind het wel op zich wel een grappige stal. Alleen, hij is eigenlijk net te klein. Pakt hij hem al vanaf hier? Nee, ik moet het wel zelf gooien. Maar dat is niet zo heel erg. We hebben zoveel melk. Die hoeft niet. Hoeveel schapenmelk... of hoeveel schapenkaas kunnen we hier wel niet van maken, chat? Ik heb geen idee. Een heleboel beeld veel, denk ik.
Zo. Hij plopt zich ook al automatisch vast. Hè? Dat is op zich ook wel ideaal. Tik, tik. Tik, tik. Klik, klik. Klik, klik. Hoeveel kan hij eigenlijk nog op? Of zit hij nou vol? Ik ben zo benieuwd hoeveel liter melk we hebben. Oh, wat is dat fijn, autoloods. Ja, dat heb ik er altijd best wel vaak gebruikt hoor, in FS19 toen. Nou, 32.000 liter, dat is best een heleboel beeld veel. Maar waar zetten wij die neer? We kunnen hier nog even een beetje uitbreiden. We hebben op zich hier ook nog wel ruimte. We moeten alleen eigenlijk misschien een keertje wat bomen weghalen. Even kijken. De schapenmelk moeten we hebben. Of was die 150.000? Oh, was maar 60.000. Oh. Waar zetten we hem neer? Hij is best groot. Hierachter? Ja, laten we hem daar neerzetten. Zo. Kijk, dat doe ik gewoon zo. Dan moet ik eigenlijk even de lumberjack mod hebben voor die kleine dingen. Ja, op zich kan hij hier ook wel, maar dan moeten we eerst van bomen weghalen. Even kijken. Productie. Dairy sheep. Sheep cheese factory. Dan moeten we deze kant op. Kijk, en dan kunnen we in principe hier plaatsen. Hoe gaat het met die boom? Ja, dat wil wel toch. Als we hem zo neerzetten. Pop. Het is alleen wel die boom meer. Daar heb ik... Nou ja, goed. Dat gaan we wel fixen. Zo, dan maken we dit even mooi zwart. Kijk, en dan kunnen we hier mooi al het schapenmelk naartoe brengen. En dan hopen dat we lekker wat spul hebben. Het zit er niet helemaal goed op als ik dat zo zie, maar goed. Het zit een beetje scheef. En de vent vindt het ook best zwaar. Wil er iemand schapenmelk hebben? Gratis of niks. Die assen die knalden er net niet uit, zie je dat? Of hij is te zwaar, of het is niet helemaal goed opgeladen. Eén van de twee. Ik denk het tweede, want hij stond scheef. Dus alles leunt een beetje naar links. Maar goed, maakt niet uit. En de deur zit er weer vast. Omdat die schuur te dicht in de buurt zit. Ik ga ook gewoon niet harder als 40 km per uur. Nou, maakt niet uit. Zo. En ja, ik denk dat we het gewoon zelf verkopen. Maar dat levert natuurlijk meer op, hè. Nou. Al het melk mag erin. Hoppakee. Eerst even naar de deur. Oh, ik kan er weer niet langs. Hé, baby, ik heb weer niet genoeg ruimte. Sorry. Hij kan makkelijk deze draai halen, maar goed. Hij snapt het weer niet. Alright. Volgende nieuwe... kunstmest staat uit, dat klopt. Dan moeten we... Sheep cheese. Nee, ik wil hem activeren. En dan verdeel voor biogasinstallatie. Nee. Ja, spanning. Toch? Spanning. En als het goed is, levert het schapenkaas ook best wel wat op. Goat milk hebben we nou natuurlijk ook. Sheep milk is 2333. En dat is gewoon het dubbele, hè, wat je ervoor krijgt. Ik vind het mooi.
We moeten echt die bomen hier weghalen, jongens. Want ik word er helemaal... Nou, is die weer geblokkeerd. Nou, wat werkt dat koersplay goed, zeg. Ik knalt nooit ergens ding aan. Waar zit die tegenaan? Niks. Moet kijken wat de ruimte. Ja, ik snap het soms niet meer, hoor. Nou, gas. Dan kunnen we de vent even opruimen. En daar stoppen we er ook mee, jongens. Hebben we echt niet zo heel veel gedaan, naar mijn idee. Maar ja, voor welke koeienstal gaan we? Gaan we voor die groene? Gaan we voor een andere? Hebben jullie nog een idee? Want ja, ik wil gewoon eigenlijk, want ze hebben nu geen water meer. Dat ik ze geen water meer hoef te geven. Dat is een beetje mijn ding. Kijk, maar wat we wel kunnen doen, is wel jammer van de complete gemeente Rantsoen trouwens. Wat er nou nog in zit. Om die schuur te verkopen. Waar is eigenlijk de... Waar heb ik die neergezet? De veetrillen. Want we hebben een veetrillen, want we hebben natuurlijk de vorige keer de koeien er naartoe gebracht. Dus hij moet ergens zijn. Ja, daar is die. Die veetrillen. Ja, want die koeien die zijn natuurlijk ook al behoorlijk oud. En die kunnen dan naar de slachterij. Dan kunnen we die kalfjes wel verkopen. Alleen ik vind het wel jammer van de complete gemeente Rantsoen wat er nou nog in zit. En ik weet niet hoeveel er nog in zit. Kijk, we kunnen het wel terughalen natuurlijk, in principe. Misschien dat we dat ook wel gaan doen. Even kijken. Kijk, want er zit hoeveel... Ja, 38.000 liter, dat is best veel. Stroom, dat, ja, dat is ook best jammer, want we hebben niet zoveel stroom meer. Maar ja goed, we kunnen dit veld natuurlijk oosten de volgende keer. Ik denk dat we die koeien gewoon naar de slachterij brengen. Want die zijn best oud nou, die zijn 2 jaar. Ja, en die kalfjes, ja. Ja goed. Misschien dat die groene wel een idee is hoor. Die. Ja, zijn bijna 45 maanden. Zo. Dan brengen we die naar de slachterij. Het is niet heel lief, maar... Het is wel beter. Maar ze lopen vast niet weg. Het is alleen wel dat we dan geen melk meer krijgen. Maar ja, dat komt vanzelf wel. Zo. Ja, ik denk dat we dat direct gaan doen. Ik denk dat we de hele... ding gaan leeghalen. Want dan gaan we 8 koeien in de veetrailen. Dan hebben we ook weer mooi wat vlees. En dan kopen we gewoon nieuwe. Voor in een nieuwe stal. Dat is het idee. Hoeveel hebben we er nog dan? Ik weet het niet. Oh, we hebben er nog maar 4. Ach, er zijn de kalfjes alleen. Kijk, en die kalfjes, die kunnen we hier natuurlijk ook al in doen, hè. Ik weet niet hoe oud die kalfjes zijn. Dan moeten we eigenlijk een grotere veetrail hebben. Voor mij kunnen hier maar 8 kalfjes in. We hebben in ieder geval 8 kalfjes, dus de rest, ja, moeten we dan maar verkopen. Ik weet het anders ook niet. Alleen, weet je wat wel een beetje vervelend is? Deze video komt pas online als ik de volgende video al heb geüpload. Of, ik heb de volgende video al geüpload. Of, ik heb de vorige video, die moet nog online komen. Als ik de volgende video moet opnemen. Omdat ik een beetje achterloop, dus... Ja, ik denk dat we toch voor die groene gaan. Dan doen we deze weg. Dan gaan we dat alleen nog even fixen. Als het goed is met die groene hadden ze geen water nodig, toch?
Want dan zetten we die gewoon hier neer. Dan zetten we hier de laatste kalfjes in. Ik weet niet hoeveel erin gaan. Ja, 8 kalfjes. En dan hebben we nog... Zo. Hoeveel kalfjes hebben we nog dan? 12, ja. Nou ja, goed. Dan moeten we nog eventjes voor de zekerheid kijken. Ja, dan moeten ze wel water hebben. Oh, wat kut. Nou ja, anders zoek ik er wel eentje op KingMods. Nou, ik zit nu even in mijn mod testmap. En dit is die ene die we net zagen. Maar die is wel echt groot hoor. Hij is wel heel mooi. Hij is wel echt heel mooi. Kijk, en dit is die andere. Ik denk dat dit hem wordt. Ik denk dat dit hem wordt. Er gaan 80 koeien in. Dat is net zoveel als wat we nou hebben. Hij is alleen maar een stuk kleiner. Qua breedte. Dus ik denk dat hem gaat worden. Dus laten we dat even gaan fixen. Als laatste. En dan moet dat helemaal goed komen. Dus ik moet eventjes de loose. Ja, dat kan ik beter anders doen. Ik denk dat hem wordt. Er gaan net zoveel koeien in. Want de stal die we nou hebben, daar gaan ook 80 koeien in. Dus dat is in principe groot zat. Meer hebben we niet per se nodig. En dan zetten we dat nog eventjes bij. Dan moet ik alleen nog eventjes het eten fixen. Het water zit er al bij in. Dus dat is super chill. En we hebben ook wat ruimte over. Dus ja. Moet maar eens even gaan kijken als laatste. En dan ben ik al. Ik ben al anderhalf uur aan het opnemen, jongens. Heftig shit. Nou. En dan hoop ik dat het allemaal goed gaat. Zo. Want dan doen wij namelijk. Weet je, we hebben nou. Moet even onthouden dat we 38.000 liter aan voer hebben. En 37.000 liter aan stro. Nou, dat kunnen we zo toevoegen met F12. Dan kunnen we ze toevoegen. Dan is dat gewoon weer zoals het hoort. Dan verkopen wij de kalfjes die we nou hebben. Die verkopen we allemaal. Zo. Dan verkopen wij toch bij deze de schuur voor 17.000 euro. Dat is best wel weinig. Ik hoop dat die daar kan blijven staan. En dan gaan we naar de dieren. En dan zetten we deze neer. Kijk, hij is wel echt een stuk kleiner. Maar op zich vind ik dat ook niet zo heel erg. Maar ik denk dat we hem zo moeten doen. Nou. Vanwege de weide die we hebben. Dus ik wil hem eigenlijk ietsjes meer naar achter hebben. Zodat we nog toch nog wel plek hebben aan die kant. Dus we kunnen even een stukje naar achteren. Kunnen we wel een stukje naar rechts. Want dit is het verste wat we kunnen. Kijk, dan zetten we dus dat. Alleen, ja, het pad is nou wel een beetje verfukt. Maar dat kunnen we wel fixen. Zo. Kijk, en dan vind ik, misschien is dat wel leuk om... dit hier te doen. Op deze manier of niet? Nee. Is niet echt mooi. Zo. Kijk, dan hebben we hier toch al behoorlijk wat ruimte nou. Nou, we kunnen hier in principe prima langs. En we hebben aan deze kant ook meer ruimte. Hè? Dat is ook wel handig. Alleen, ja, we kunnen er natuurlijk achterwaarts in met het ding. Zo. Nou, mooi. Dan doen we de kalfjes even terug. Oké, doen we kalfjes terug. Dan kopen we even wat oudere beestjes. Het is wel in één keer heel erg open, hè. Ik hoop trouwens dat het mest wel werkt. Dat hij dichtbij genoeg ligt. Oeh shit, nee! Oh man, oh. Daar gaan we suikerbieten. Zo. Kijk, water hoeven we niet meer te doen. Er gaan net zoveel koeien in. Oké. Nou, die mogen er allemaal in. Dan hebben we dat klaar. Ach, dat kalfje. Dan vul ik, denk ik...
16? Ze hebben daarnaast water. At this stage, cows can have young and give milk. En de hyven. Feed your hyven is regular to so they can develop into cows. Ja, laten we de eerste maar doen. 16 koeien kopen we dan. Doen we het hek dicht. En dan moeten we even stro en voer fixen. Dan doen we dat als laatste nog even. Kijk, en deze kunnen we dus in principe... Dat is dan wel weer ideaal. Ik hoop echt dat die mesding daar dichtbij genoeg zit. Kijk, dan kunnen we deze hiernaast plaatsen. Hier zo in de hoek. Een veewagen. Het ziet nou dat je die trouwens ook open kan doen. Ik weet niet waarom. Ja, dan zetten we deze hier neer. Ja, er zit hier niemand in de weg. Ja, en dan alleen nog de... Het eten, hè. En een stro. Alle twee rond de 38.000. En dan is dat gewoon prima. En de rest moeten we gewoon zelf doen. Kijk, qua grootte... Hij is... Een stuk minder groot. Dat klopt. Maar... Ja, ik vind het op zich ook wel wat hebben. Iets kleiner. Er gaan evenveel koeien in, dus we verliezen niks. Dus dat scheelt. Zo. Kijk, dan rijden we gewoon hier naartoe. Ik weet niet precies wat dat inhoudt. Ik denk dat dat het stro is. Denk ik. En hier het voer. Dat gaat ook nooit goed, dat kan ik je wel vertellen. Vanwege de hoogte. Dan moeten we deze even vullen met compleet gemengd rantsoen. Kijk, dan kunnen we dit hier keepen. Dan moeten we ongeveer 3 bakken doen. En dan zitten we wel ongeveer op hetzelfde hoeveelheid. Of dat gaat net wel goed met de hoogte. Ach, het kalfje komt aan rennen, jou hoor. Ja, dat gaat perfect. Oké, toink. Past precies. Nou, dan moet ik nog een keer bijvullen. Ja, je kunt zeggen, ah, maar je bent aan het cheaten. Nee, dat ben ik niet, want we halen gewoon het voer wat we hadden, dan halen we terug. Want in die andere ging 60.000 liter aan voer. Hier hetzelfde, denk ik. Zo. Nou, nog één keer en dan hebben we genoeg. Dan zitten ze op 30, ongeveer 34.500 voer. Ongeveer. Nou, daar hebben ze voorlopig voldoende. Moeten we alleen het stro nog even doen. Dat is twee, want er staat 30.000 liter in. Nou, 43.500 liter, net iets te veel. Maar ja, goed. Stro. Waar komt dat dan terecht? In de lichtboxen? Oh ja, ja, daar ja. Oké. Okay. Ik vind het ook wel wat hebben, zo'n voergang. Nou, en dan nog één keer stro en dan zijn ze weer tevreden, denk ik. Want ja, water hoeft niet, drijfmest staat erbij, gescheiden mest hoeft niet. En ik hoop dat die... Nog wordt bijgevuld. Er zit nou 19.871 liter in. Als ik even de tijd doorspoel. Nee, ik denk niet dat deze nog werkt. Dus dan zouden we deze ook moeten gaan verkopen. Ja. Waar zou die tussen staan? Container? Silo aanbouw was het, hè? Ik weet niet welke dat was. Boerderijen is het ook niet.
Koeien is het niet, onvrucht is het niet. Of silo's, of silo aanbouw toch? Mest voor op aanbouw. Kijk, ja, dat kost maar 500 euro. Kijk, en dan zouden we dus deze bijvoorbeeld hier kunnen plaatsen. Alleen, ik weet niet tot hoe ver die komt. Dat die precies hier tussen zit. Hoe ver komt die? Als ik hem daar tussen zet. Zo zou die dus moeten zijn. Nou, ja, dat kan op zich wel. Daar. Ziet alleen wel een beetje hier doorheen. Maar dan wordt hier de mest opgevangen. En dan moet het helemaal goed komen. Dan hebben we in ieder geval de koeien. Hebben nu shit. Stro hebben ze daarentegen niet zo heel veel. Sterker nog. Alhoewel. Iets meer over de helft. Maar we hebben een nieuwe koeienstal. En nu breidt het ook een eind aan. Want ik ben al zo lang bezig. Ik wil jullie natuurlijk allemaal heel erg bedanken voor het kijken naar deze aflevering van Kruppie. Nogmaals, sorry dat het een beetje chaotisch is. Het is een beetje rommelig. Maar goed. Ik kan er niks aan doen. Kun je eigenlijk dat... Voor mij, dat licht ging automatisch aan, dacht ik, hè? Voor mij wel. Jongens, heel bedankt voor het kijken. Heel bedankt voor de support. Vergeet natuurlijk niet eventjes te liken. Vergeet niet te abonneren. En dan zie ik jullie heel graag de volgende keer weer bij een gloednieuwe video. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor de support. En tot de volgende keer. Kalm!